Minister David Abiyamofo heeft van 12 tot 15 oktober 2024 drie generatoren overhandigd aan de dorpen Linsedede, Texas en Gonini-Krikimofo in Sipaliwini. Deze generatoren zijn bedoeld voor elektriciteitsvoorziening en hebben vermogens van 26,4 kilowatt, 27 kilowatt en 55 kilowatt. De dienst elektrificatievoorziening levert diesel en zorgt voor monitoring en onderhoud. Minister Abiyamofo benadrukte het belang van goed onderhoud dat essentieel is voor de ontwikkeling van de regio. President Chandrika Prasad Santokhi heeft op 17 oktober 2024 de werkgroep Duurzame Ontwikkeling PARA geïnstalleerd om de ontwikkeling in het district PARA te bevorderen. Onder leiding van Wilgo Hesdi Ommen, voorzitter van de Federatie van Paraplantages, richt de werkgroep zich op urgente kwesties zoals afvalbeheer, drinkwatervoorziening, gezondheidszorg en werkgelegenheid. De werkgroep rapporteert maandelijks aan de president en is voor 3 maanden ingesteld. Het ministerie van Economische Zaken heeft de lijst van basis- en strategische goederen voor de periode 21 september tot 4 oktober 2024 bekendgemaakt. Op deze lijst mag een kilo uien niet duurder zijn dan 27 SRD en 25 cent. Daarnaast mag voor een kilo aardappelen niet meer dan 32 SRD en 85 cent betaald worden. Deze lijst van basis- en strategische goederen is terug te zien op de Facebookpagina van het ministerie. Bij constatering van prijsopdrijving worden burgers opgeroepen die te melden aan het ministerie.